Met het Internationaal Monetair Fonds, IMF, komt er niet alleen geld los voor de Surinaamse economie, maar wordt ook een aanvang gemaakt met het hervormingsproces van de Surinaamse economie. Er moet een transformatie plaatsvinden in de Surinaamse economie, zegt Karel Eckhorst, die namens Suriname deel uitmaakt van de Executive Board van het IMF. Begin deze week werd bekend dat de bestuursraad van het IMF bij de afronding van de derde evaluatie het besluit heeft genomen om over te gaan tot de onmiddellijke uitbetaling van de derde tranche ruim 53 miljoen Amerikaanse dollar. Al hebben we nog zoveel geld, als we de dingen op dezelfde manier blijven doen, gaat dat geld ons niet helpen. We hebben in het verleden, in het nabije verleden ook heel veel geld ter beschikking gehad. In het verre verleden hebben we ook heel veel geld ter beschikking gehad. Zij het uit bauxiet, uit olie, uit goud. Maar het heeft ons niet blijvend gebracht waar we moeten zijn. Ik leg de nadruk op blijvend, omdat we ook een situatie hebben gekend. Waar we al op het niveau van bijna high middle-income land waren. En we zijn teruggevallen. Ondanks het feit dat we zoveel geld hadden en dat punt al bijna hadden bereikt. Omdat we niet de infrastructuur hebben gebouwd. We hebben niet het institutionele raamwerk versterkt en gebouwd. Dat ons op dat niveau zou moeten houden. Ook al zijn er macro-economisch nu lichtpunten te zien, het zal niet maken dat elk huishouden zich zal verbeteren, benadrukt Eckhorst. We gaan beleid moeten maken om dat wat we merken op macro-niveau, om dat ook naar de mensen te brengen. Om dat ook naar de bedrijven te brengen. Omdat op micro-niveau de mensen dat ook ervaren. Want welvaart zie je niet alleen in macrocijfers, je moet het ervaren. En je portemonnee, dus, ja. Precies, je moet het ervaren. Daaraan gekoppeld moeten we ook de mensen aangeven van, willen we, we gaan hard moeten werken als Surinamers. Het gaat niet automatisch komen. We gaan heel hard moeten werken. Er moet ook van het idee worden afgestapt dat alles gesubsidieerd moet worden en het leven doorgaat alsof er niets aan de hand is. Verder moet onze productiviteit als land omhoog, zegt Eckhorst, wat zal resulteren in een hogere mate van efficiëntie, waardoor er steeds meer geld zal worden verdiend.